Ja, het maakt maar weer dan, hè. Daar komen we net onderuit. Een vlog. Oké. Ik wil het hebben over feestnissen. Johnny Cash zit er bekend om. Die eind jaren 60 nam hij een plaat op in Folsom Prison eerst en daarna in St. Quentin. En waar het werd heel beroemd, maar hij wie het zien eerder, wie die terugbrutsen. Maar hij wie wat in de vergetel trekken. En toen hij naar St. Quentin ging, vooral toen bruts hij echt weer terug. Maar een live opname daar. Ik oer die gevangenis. En het was heel bijzonder. Maar aan de andere kant is het bijzonder wie dat nou ik ben net. Hij kwam al jarenlang als muzikant in gevangenissen. En speelde daar voor gedetineerden. En hij was net de enige. Dat was eigenlijk iets wat een heel soort countryartiesten dienen. Neem nou bijvoorbeeld Tennessee Ernie Ford. Deze LP komt uit 1963 en hij nam zelfs mooi feesten uit St. Quentin een plaat op. Deze plaat namelijk. En het waren hele creëze christelijke lieden. Het koor van St. Quentin. Het St. Quentin Prison Choir. En het is eigenlijk best wel bijzonder. Want zeg maar eens goed naar de foto. Het is blank en zwart bij een oor. En dat in de feestnis. En dat in 1963 in Amerika. Het koor nam dus together met Tennessee Ernie Ford een plaat op. Wat lang net zo'n grote hit als de live plaat van Johnny Cash. Maar het bewijst dat artiesten al volle jaren dan Johnny Cash platen opnamen in gevangenissen. En we draaien het nummer. Het is een heel braaf mooi nummer, want de hele LP is braaf en mooi. Het nummer We Gather Together. Together to ask the Lord's blessing. He chastens and hastens His will to make known the wicked oppressing. Now cease from distressing.